Vandaag zijn we in Breda. Mijn naam is Harold. Welkom bij Opitaai. Breda, parel van het zuiden genoemd, moet het vooral van haar uiterlijk en geschiedenis hebben. Het is duidelijk een historische stad met een rijke geschiedenis. Wat veel mensen niet weten is dat Breda ook een koninklijke stad is. Misschien nog wel meer dan Apeldoorn, Soestdijk en Den Haag. Breda is namelijk de stad van de vader des vaderlands, Willem van Oranje. Hij is hier opgegroeid en door het overlijden van zijn vader werd Willem van Oranje op 11-jarige leeftijd prins van Oranje en grootgrondbezitter. Zijn eerste vrouw Anna van Egmond en zijn oudste dochter Maria van Nassau liggen begraven in de Grote Kerk in Breda. Aanvankelijk zou ook Willem van Oranje begraven worden in de Grote Kerk van Breda. Was het niet dat de stad in handen was van het vijandige Spaanse Rijk op het moment dat Willem van Oranje werd vermoord. Noodgedwongen werd daardoor gekozen voor Delft. Dit is kasteel Bouvigne, oorspronkelijk de Bouverie genaamd, en was lange tijd in bezit van de prinsen van Oranje. Aangekocht door de zoon van Willem van Oranje, Philips Willem. In 1881 werd het eigendom van de staat en heden in gebruik door het waterschap Brabantse Delta. Ginneke is een wijk van Breda met een zeer oude geschiedenis die begint in de Romeinse tijd en was tot 1942 een apart dorp in het dal van het riviertje de Mark. Rond 1900 was Ginneke een toeristische plaats naast het Masbos en kasteel Bouvigne, waar men veel pensions en hotels aantrof. Het centrale deel van Ginneke is een beschermd stadsgezicht. Abonneer je op dit kanaal en geef me een thumbs up. Dankjewel. Breda heeft een sfeervol historisch centrum met vele doorkijkjes, pleintjes, smalle straatjes en binnenplaatsen. Dit is de Waalse kerk uit het jaar 1440 en grenst aan het Begijnhof. Het Begijnhof is een van de toeristische bezienswaardigheden van Breda en verreweg het mooiste Begijnhof van Nederland. Begijnen waren alleenstaande vrouwen en weduwen, veelal van adel, die vanaf de 12e eeuw alleen of in kleine groepen leefden. Hun leven was religieus ingericht, maar had meer persoonlijke vrijheden dan het leven in het kloosterorde. Begijnhoven waren altijd ommuurd en tussen zonsondergang en zonsopgang van de buitenwereld afgesloten. Op de binnenplaats bevindt zich een kruidentuin, een aantal waterpompen en een kleine kerk. Het oorspronkelijke middeleeuwse Begijnhof stond naast het huidige kasteelplein en moest in het jaar 1535 wijken omdat het kasteel werd uitgebreid tot een renaissancepaleis.
In de middeleeuwen waren er duizenden begijnen verspreid over heel West-Europa, van Scandinavië tot in Spanje. Het begijnhof van Breda is een bijzondere, des te meer omdat ze onder persoonlijke bescherming stond van de familie van Oranje-Nassau. Dat Breda een rijke historie heeft, is te zien aan de vele grote, prachtige oude huizen die in de stad te vinden zijn. Kasteel van Breda, je kunt er niet omheen. Prominent aanwezig in het centrum van de stad. Lange tijd het paleis van de familie van Oranje-Nassau en sinds 1826 ter beschikking gesteld aan de Koninklijke Militaire Academie. Het is doorgaans niet voor publiek toegankelijk. In het Koningin Wilhelmina paviljoen zijn exposities te zien over de historie van de KMA. Het zou de gemeente Breda en de KMA sieren als er nieuwe mogelijkheden gecreëerd zouden worden om het kasteel te bezoeken. Het kasteel heeft toch een bijzondere plaats in onze nationale geschiedenis. Wat mij betreft is dit voor de stad Breda een gemiste kans. Breda is een Bourgondische stad met veel horecagelegenheden. De grote kerk waar enkele voorouders van onze koning zijn begraven, is zeker een bezoek waard. Normaaliter dagelijks geopend, maar helaas op de dag van deze opname was de kerk gesloten. Voor filmopnames nota bene. Het centrum van Breda is uitermate geschikt om een middag te winkelen. Dit is de Sint-Antonius-kathedraal van het bisdom van Breda. Breng ook een bezoek aan het Stedelijk Museum van Breda en leer alles over de historie van de stad.
nog een interessante bestemming zien? Klik dan even op de video over Kevelaar. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer. Houdoe!